De kermis in Venray werd vrijdagmiddag officieel geopend. Na de kanonschoten van schutterij Het Zandakker Gilde Sint-Jan barstte het feest los. Burgemeester Leontien Kompier en kermisexploitant Hans van Tol keken al lang uit naar het kermisfeest. Nou, ik heb speciaal mijn vakantie eromheen georganiseerd. Dus ik had vorige week even een weekje vrij, maar ik ben nu speciaal voor de kermis hier naartoe. Dus ik vind het mooi om het mee te gaan maken en ik ben heel nieuwsgierig hoe het allemaal gaat. Het voelt weer als van ouds. Bij het jaar was het natuurlijk even behelpen. En dat jaar daarvoor helemaal geen kermis. Dus we zijn nu blij dat er weer een kermis staat zoals die in Venray hoort te staan. Ja, weer terug in het centrum. Maar is dat een verbetering weer? Jawel, vind ik wel. Mensen komen ook terug om naar zo'n kermis te vieren in hun eigen centrum. En dan was dat verleden jaar was dat natuurlijk geen gezellige ambitie. Dit is veel leuker in het centrum. Al die pleintjes, horeca. Samen maken we die kermis. Kermis en Venray horen bij elkaar, al eeuwenlang zou ik haast zeggen. En vorig jaar was het op de Wetteling. Dat was natuurlijk een beetje corona, wat toen kon. Maar dat het nu weer midden in de stad is, in het dorp moet ik zeggen, maar weer midden tussen de mensen, dat is het allerbelangrijkste. Volgens mij kijkt iedereen ernaar uit, horeca natuurlijk zeker, maar ook ik weet dat mensen speciaal hun vakantie ervoor verplaatsen of terugkomen van vakantie om hier weer bij te zijn. Dus het is een reunie voor mensen, het is een feest voor, ja, wat ik zeg, Venray en kermis hoort bij elkaar en de kermis en Venray hoort zeker bij elkaar. Nou ja, we hebben 2 moeilijke jaren gehad natuurlijk. Er was wel overheidssteun, maar dat was natuurlijk niet genoeg om je zaken overeind te houden. Dus het moest ook niet te lang gaan duren. Gelukkig hebben we verleden jaar die nog wel kunnen ondernemen. Ja, dat was ook met een aantal hobbels. En nu van het voorjaar zijn we zonder beperking weer gaan draaien. En de klandizie is goed. De bezoekersaantallen zijn ontzettend hoog. Dus dat hopen we hier ook. Dus als we geluk hebben en we gaan dit jaartje door, dan kunnen we wel weer wat vet op de botten krijgen. Ja, een beetje vet op de botten. Onder meer de entreeprijzen waren ook omhoog gegaan, zagen wij. Een pure noodzaak denk ik dan, of niet? Nou ja, die entreprijs omhoog, dat maakt niet dat er vet op de botten komt hoor. Want wij hebben echt wel die hogere ritprijzen nodig. De kosten zijn dusdanig hoog geworden dat het gewoon nodig is. En deze kermis was niet al te duur en is nu nog niet al te duur. Ik vind €3. Moeten we echt ons realiseren dat dat een hele goedkope ritprijs is. Ik ben zelf ook wat kermis in het buitenland gaan bezoeken. En daar ligt het niveau gewoon op 4, 5, 6 en €7. Dus in Nederland zijn wij echt goedkoop met kermis. En wanneer is het feest geslaagd voor jullie? Ja, het feest is geslaagd als iedereen weer tevreden is. Ondernemers tevreden zijn we hier dus kermis maken. En als het publiek heeft genoten van een mooie kermis, dan zijn wij weer tevreden. En dan gaan we weer met een lachend gezicht naar de volgende kermis. Wat mij betreft is het geslaagd als het natuurlijk vooral een mooi feest wordt en dat het weer een beetje meehelpt. Niet te heet, het hoeft niet zo heet als gisteren. Maar zoals het nu is, nou, als we dat een aantal dagen achter elkaar zo hebben, dan denk ik dat we een heel mooi kermisweek, kleine week tegemoet gaan. Waar kijkt u zelf naar uit? Ik vind het altijd heel mooi als ik mensen zie genieten en ik zie allemaal kleine kindjes rennen naar attracties en ouders en opa's en oma's. En iedereen die hier in Venray is, die toch een beetje met een lach op zijn gezicht uitkijkt naar dat dit er is.